Hebben we de goede ballen? Huh? Dat is tevreden. Is dit baantje er al lang? Is de mijne. Dat baantje, hoe lang is dat baantje tijd? Hier maanden 3-4. Ja. Maanden 3-4 maanden. Ja, maar daar heeft dat daar gelegen eerst, hè. Oh, oké, dus verplaatst. Ja, dat is een jaar of 4. Oké. Dan spelen jullie vaak hier? Ja, 2 keer per week. Oh, jee. In competitie of onder elkaar, gewoon met elkaar? Gewoon onder elkaar. Hoe heet de kleine? Dan kunnen we misschien wat speciaals, gewoon ijswerpen of zo. U heeft wel een mooie greep. Ja. Mooie greep heeft u. Ja. En ik zag die meneer ook al. Missen we eigenlijk nog een boom? Een boom. Een boom bij de bank, dat je in de schaduw kunt zitten. Ja, dat is zeker. Hè, toch? Ja, zeker. Moeten we dan gewoon eens vragen zo. Gewoon, straks is het weer lente en zomer. Dan kun je mooi en spelen en op de bank zitten. Ja. Onder de boom. We moeten wel eens kijken waar dat geld vandaan komt, hè. Ja, nee, maar dan moeten we weer gewoon allemaal bij elkaar leggen. We hadden daar een mooie boom. Ja. Maar ja, die hebben ze weggehaald, hè. We hadden dat. Maar ja, als we niet vragen, dan weten ze het niet, hè. Dus we gaan het gewoon vragen. Ja. Feestballonnen. Ja, maar die kan het daar ook kijk eens wie zijn dat die in een ding liggen hoor. Zijn. Dit is alles, ja. Dit is een meter. Welk sterrenbeeld hebben we hier? Streep. Tweeling. Streep. Groot weer? Ik weet het echt niet. Hoor. Tweeling. Streep. Een pannetje. Hè? Een pannetje. Pannetje. Komt-ie. Ah. Nou, daar gaat hij dan. We gaan weer wisselen. Enne voor de heren. Is dat even hoor? Nee, dat is de mijne. Niks van. Dat is wel nog van doen. Wat dingen van mij? Ja, het is beter dan thuis zitten, of niet? Ja, dat meen ik ook, hè. Wel geluk met het weer, hè? Het is nou een beetje afgelopen. Het weer is 's avonds te vochtig. Wij beginnen meestal om 4 uur, 5 uur. Dan Wat? wordt het op de Te vochtig zou? Ja. Ja, nou begint de vochten erg. Maar dat is niet meer. Je bent aan de beurt. Meer te goed afgelopen. Dat is het. Oh, dat is
dan? Nee, dat ligt niet meer. Nou, dat ligt er, maar ik staat omhoog vuur. Nee, te Nee, veel. dat ben ik Wat niet. ze moeten werpen. Nee. Zo, dan goed pakken. Wat? Uilen. Een voetje deun. Nee, nou. Dat kan nog wel. En dan ga ik die nog om. Dat heet het. Wat doen we met het maken? Ja. Kom maar, Sabine. Ah ja, daar ligt je ook nog. Ja, Nee, ik te ook veel nog, ik heb van er met vrij. Ze wil doen met Ja, wapen. dat veldje even iets hoger, dus dat is hij ook weer. Beetje heilig. De richting is goed. Dat was de verkeerde richting. Ja. Ja, wat ben ik dan nog? In de morgen zie je wel. Ja, dat wil ik. Middelbal. Moet ik Ja, wel zeggen, maar- met ja, mooi zijn, Ja. met steken maar. Er staat er iets te mikken, hè? Voor jullie smezen. Dat is voor die. Ja. Oh, dat is mijn eigen. Dit is een kotter door. Hang er zo aan. Nee, dit is een kotter door. Hier ligt hij. Nee. Ja, zeker, daar ligt. Dit is een kotter. Weer huis ligt. Is dit wat dicht, hè? Nee. Dat is voor ons. Dit ligt goed. Ja, waar? Ja, en En de vroes. Ik zat de hoogst en boven erop liggen. wat is het? Nee. Nee? Oh, ik zat er boven erop. Nee, dat is jongen. En voor de vrouw, Lu.